Ik ben dus al drie weken bezig met het opnemen van een weekvlog. Gaat goed. Ik vergeet gewoon heel de tijd mijn camera mee te nemen. Ik krijg namelijk heel vaak de vraag, hoe ziet een week bij de Zeeuwse eruit? Dus het leek me leuk om een weekvlog te maken. Ik ben nu onderweg naar Domburg. Even Robert ophalen, onze modeblogger. De komende modeblogs mogen wij de kleding gebruiken van Boutique Domburg. Dat is natuurlijk super leuk. Nou, Robert allemaal outfits hijsen. Kijken of we wat leuke foto's van hem kunnen schieten. Hier. Dus groentechips. Een Japanse mix. Super leuk. Ik heb het wel naar mijn zin hier. Oké, we zijn weg. We hebben net de shoot gehad voor Boutique Domburg. En nu rijden we terug naar Middelburg. En dan zet ik Rob af. En dan ga ik door naar Wilhelminadorp. Even een speldbroodje gehaald. Met oude kaas. Ik ga dus naar de boekpresentatie van Kiek Zeeland van Margot Verhagen. Wij staan er ook in, heb ik begrepen. Daar ben ik wel heel erg nieuwsgierig naar. Ik ga eerst even zoeken hoe ik in Wilhelminadorp kom. Ik heb gisteren een hele dag niet gevlogd, want ik heb echt een hele dag vrij gehad. En vandaag is iedereen ziek. Allemaal afspraken afgezegd. Ik ga een hele dag thuis werken. Het is eigenlijk ook wel fijn. Ja, niet dat ze ziek zijn, maar ik kan dus nu gewoon lekker vooruit werken. Artikelen schrijven, blogs. En omdat het donderdag is, ga ik vanmiddag een hele middag aan de weekendtips zitten. Ik ga lekker aan de slag, thuiswerken op de bank, laptop op schoot. Het is vandaag vrijdag. Ook vandaag heb ik thuis gewerkt, want de kindjes zijn nog steeds ziek. Er wordt eigenlijk een superleuke dag, want om 3:30 komen mijn vriendinnen om te borrelen. En daarna ga ik uit eten voor de L. Vanavond gaan we bij La Piccola Italia eten op de Dam. We gaan met Mariska Natte. Zij is van Inner Pieces en daar heb ik heel veel zin in. Dan kunnen we gelijk bijkletsen. We zouden eigenlijk met z'n vieren gaan, want Johan, haar man, doet onze website. Change of plans. Ik sta nu op de Dam. En ik ga inderdaad uit eten. Maar ik ga met Johan eten. De man van Mariska waar ik mee zou eten. Mee zou gaan eten. Goed verhaal. Goedemorgen. Het is zaterdagochtend en ik ben op weg naar de rondvaartboot. Want vandaag is de Zeeuwse die mag gaan varen. De 10 prijswinnaars. Die staan nu op ons te wachten. En dan gaan we met de boot een rondje varen. Nou, we zijn net klaar met de rondvaart. Ik moet zeggen, als ras-echte Middelburger vind ik dit echt een aanrader. En het zicht vanaf het water is echt heel gaaf. Nou ja, de hele vlog over de rondvaart komt volgende week online. En nu een klein stukje in de weekvlog. En ik ga nu naar kantoor. Eens per maand eten we hier op kantoor met z'n allen. En dan bestellen we iets. Vandaag hebben we besteld bij de Sperps Express. Kijk, dan gaan we zo slecht eten, maar wat drinken we erbij? Water. Water. Classic, barbecue en sweet.
deze vlog afsluiten. Ik vond het echt super leuk, een weekvlog. Misschien dat ik het toch wel elke week ga doen. Jullie gewoon een kijkje te geven achter de schermen bij de Zeeuwse. Wel een hele rustige week geweest. Dus het zijn drukkere weken. Volgende week is zo'n drukke week. Dus misschien is het ook leuk om die te filmen. Nou, dankjewel voor het kijken. Tot snel. En doei!